Ja, beste lui, we staan hier in Kelpen-Oorlog met op de achtergrond van mij een kueldraaier. Ja, dan gaan we daar even vragen wat het is, maar het heeft met de vasteloven te maken, tenminste zo heet, zie je de kueldraaiers. In Kelpen-Oorlog zijn we weer. En we hebben hier op de bank zitten de exploitant van de beste frituren snackbar van de regio, neem ik aan, en al meer dan 30 jaar. Meer dan 30 jaar. En hier maak ik ook hartstikke druk over de kermis in het dorp. Ja. En dat doet je ook al 9 jaar. Dat doen we ook al 9 jaar. En het is een succes blijkbaar. Vertel. Ja, het is een succes. We zijn 9 jaar geleden zijn we begonnen met een kermiscomité op te richten, omdat de kermis een beetje achteruit ging. En we willen toch wel hebben dat het in stand blijft in ons dorpje, want ja, het is een klein dorpje, maar ik vind wel dat we er aan moeten doen, dat het ook blijft wat er nog is. Klein blief of wie wel is klein? Ja, 1100 inwoners ongeveer. Maar ik moet zeggen, iedereen is wel heel positief als ze zoiets dat we het gaan doen. Dan zijn ze wel heel erg positief en dat vinden ze ook allemaal fijn. En als ze zo gaat neerduizen, ja, dan gaat alles weg. Want we hebben geen winkel meer, we hebben eigenlijk niks meer hier. En toch is het even goed nog een bloeiend dorpje. Maar goed, je hebt dan, als ik dan samenvat, 9 jaar geleden de draad opgepakt. Al die kleine kermissen, ja, die gaan helemaal kapot. Het staand geld is natuurlijk veel te duur. Plaatsen, je vertelt me eigenlijk ongetwijfeld wie dat bij jullie zit. En dan even als je met de kinderen naar de kermis gaan, dat is niet te betalen. Wie regelt dat hier? Nou, we regelen het zo. We hebben een afspraak met de kermisexploitanten. Die zijn heel erg begonnen met ons. Ze zeggen van, als jullie iets voor ons doen, doen wij ook wat voor jullie. En dat is ook in de afgelopen jaren gebleken. We hebben steeds contact met hun. Van de dag dat ze hier komen, tot dat ze weggaan, hebben wij contact met hun. We nemen ze gewoon op in ons clubje. En we zorgen dus dat er geld opgehaald werd. En van dat geld kopen we ook bij de kermisexploitanten keertjes. En die geven we ook weer terug aan de kinderen. Ja, maar goed, wieveel heb je daar? Normaal, een klein dorpje, 2, 3. En wat staat hier? Kermisattracties bedoeld. Ja. Nou, als het goed is, komen er dit jaar 9. 9? 9. Dan heb je in elk gezin een eigen kermisexploitant hier in huis. Ja, als het kan wel. Ja. Dat mag wel. Ja, we zijn er ook heel trots op dat het zo goed gaat. En we zijn begonnen toen met activiteiten rondom de kermis. En dat is het eerste keer, de eerste 4 jaar is dat de beddenrace geweest. Was gewoon hilarisch, maar jammer genoeg is dat in zielen opgeschreven omdat ja, nemens meer een eigen bed wil bouwen en ook nemens meer 's morgens zo vroeg aan de start wil staan. Maar Nog die nog een bed? ja, natuurlijk, want ja, 's nachts gaat het hier ook door. Maar de kinderen, daar hebben we ook wat voor gedaan. En daar hebben we de steppenrace voor in het leven geroepen. En dat is, de kinderen mogen met een stepje, er wordt hier een parcours afgezet. Hier in de straat, net voor de kermisexploitanten. En dan gaan ze dus met een stepje, dan moeten ze tegen elkaar moeten ze steppen. Bij de meeste rondjes zitten, dat is maar een paar minuten. Ligt eigenlijk aan de leeftijd van de kinderen. En dan krijgen ze dus, naar de hand krijgen ze dus of een beker of een prijs. Iedereen krijgt geld. En ze krijgen ook altijd van ons muntje voor de kermis. Ja, het met snitje eigenlijk een beetje aan het twee kantje. Ja. En dat moet ook zo. Maar dan vertel even, wieveel man zit in het comité? Ik ben te voorzitter? Ja, voorzitter we zijn. Hier in het kermiscomité zitten we met ongeveer 10 man. Maar we hebben ontzettend veel vrijwilligers die ons ook willen helpen altijd. En dat is goud waard. En op die vrijwilligers daar kunnen we bouwen en dat is fijn. Vorig jaar heeft de dorpsraad 10-jarig bestaan gehad. Toen hebben die een brunch gehouden hier. En de brunch die was voor iedereen geweldig. Er waren 225 man. En dat werd dit jaar natuurlijk weer gehouden. Dat wordt dit jaar gehouden, maar nimmer door de dorpsraad. Dat hebben wij nu op ons genomen met ondersteuning van de dorpsraad. Maar wij organiseren het, maar zij doen dus ondersteunen daarin. En wanneer kunnen de lui naar deze kermis komen? Van wanneer tot wanneer? We beginnen zaterdag 4 augustus om 6 uur met de kermismis. En dat is hier boete. Een kermismis? Een kermismis. We hebben het altijd op een boetsuitjesbaan gedaan, maar sinds vorig jaar hebben wij hier een grote parachute hangen. Dus dat de mensen, als het te warm is, dan zijn ze beschermd voor de zon. En als het regent, zijn ze een beetje beschermd voor de regen. Dus hier boete is dan de kermismis. En daarna gaat de kermis open. Dus zaterdag na de mis gaat de kermis open. Jawel, maar dan heb je... Ja, bij ons in Remunje hebben we een bestuur, ja, die heet 8 pakjes.
wie is het hier? Want jij moet hem waarschijnlijk ook delen met een x-aantal prokjes. En dan komt dan toch die open luchtmis doen. Ja, dan kunt even goed de open mis, de openluchtmis doen. En hij vindt het zelf ook geweldig om erbij te zien. En het is ook altijd hilarisch. Ja. Want hij heeft altijd een leuk verhaal over de kermis. Het is echt schoon. Het is altijd een keurke bij. En ja, het is heel ongedwongen, maar ontzettend leuk. En dat brengt mensen weer terug naar die kerk. Ja, zeker. Dat brengt de mensen ook weer terug naar de kerk. Want ik mag het eigenlijk niet zeggen, maar het is eigenlijk drukker als in de kerk. Ja, dat is toch fantastisch. Ja. Dat is fantastisch. Maar je hoort net vroeger, even dat hoor je net zeggen, bij de boetsuitekes. Ja. Je wilt me dat niet zeggen dat je al die jaren ook boetsuitekes hebt. Ja, zeker hebben wij al die jaren boetsuitekes. Dat is natuurlijk, ja, weet je, ik vroeg dat. Ja, en dan gaat je me eigenlijk ook nog vertellen, we hebben geen standgeld meer. Dat klopt, maar dit is pas het eerste jaar dat ze geen standgeld hoeven te betalen. Ze hebben het altijd moeten betalen en... aan wem? Aan Leudal? Aan gemeente Leudal, ja. En die hebben dat losgelaten? Dit jaar trekt de gemeente, hij heeft zich helemaal teruggetrokken van de dingen van het kermisgebeuren in de ganse gemeente Leudal. Dus in de ganse gemeente Leudal moeten de dorpsraden of comité's het zelf oppakken. Nu is er dus geen standgeld. Maar nu hebben de exploitanten zelf een commissie gemaakt en die hebben zich opgepakt. En die zijn nu, die hebben met de dorpsraden die contact opgenomen. En zo gaan ze zelf dus van allerlei dingen organiseren. Wij doen dat al jaren met hun en het ons bevalt het perfect. En het duidelijk zijn vruchten afwerpen. Alleen wat jammer is, de ding is, het kost heel veel geld. Ook zo'n boetsuitekesbaan, die heeft heel veel stroom nodig. Dus dat je moet hier een beetje tegemoet komen. Ja, en die hebben een stroom al gegaan en alles. Dus snap ik. Die mensen die vragen €750 om hier te staan. Maar dat hebben we nog iedere keer bijeen kunnen brengen. En we hebben dit jaar als steun van de gemeente, dat wil ik er dan ook bij zeggen, €450 gekregen. En die andere €300 die zijn opgebracht door de bewoners zelf in de vorm van een wandeltocht. Die hebben we met Kerstmis en met Pasen altijd hooien en die hebben entree en dat geld wat dan ingelagt werd, gaat altijd terug naar een goed doel hier in het dorp. En dit gaat naar de kermis? En nu gaat dit jaar €300 ervan naar de kermis. Ah, dat is toch geweldig. Ja. Al die dorpen, die hebben natuurlijk van Leudal te horen gekregen, we doen het niet meer. Geert doet het al 9 jaar. Ja, wat geef je dan die andere dorpen nu als tips met van jongens, als je dat en dat en dat doet, heb je in ieder geval een kans van een lang kermisleven. Ja. Ik zou zeggen, pak je bijeen en laat de kinderen ook eens vragen ook eens aan de kinderen wat ze willen. Maar doe het wel in samenwerking met de kermisexploitanten, want die mensen die komen hier te staan en als die er niet meer zijn, is er geen kermis meer. Maar ze moeten het zo brengen, dus dat ze zuiget hebben, maar ook de kermisexploitanten. Dus niet bijvoorbeeld dat ze een apart feestje er nevenaf kunnen gooien. Dat zou zin zijn. Kermis moet kermis blijven. Kermis moet kermis blijven. En kijk, als de kermisexploitanten niks meer kunnen verdienen, komen ze niet aan terecht. Geldt voor iedereen, hè? Dat is voor iedereen. Iedereen die werkt, die wil, gaat verdienen. Dus ik vind, ze moeten het in samenwerking met de exploitanten doen. En er zijn zoveel dingen wat ze kunnen doen, maar er moet ook een beetje gewoon om de geer kijken. Maar ik kan me voorstellen, als mensen vanavond kijken en ergens in een dorpje in Leudal, dan denken ze, verrek, die zegt dat wel. Maar best ook bereid om eens bij jullie een praatje te gaan maken. Van die dingen die we geleerd hebben, wat ze vooral niet meer doen en vooral waar maar doen. Kom gewoon een frietje eten in Kelpen, ja. Want je zit exploitant sinds? Ja, 32 jaar al. En als ik hier het dorp in kom rijden, dan vraag je dan? Carla van de Frietkroon. Carla van de Frietkroon, dan weet iedereen dat. Ja, en hier ligt maar in de Frietkroon in dit dorp. Dat is een geweldig dorp. Ik heb begrepen 1100 mensen die samen wandelen met de kerstmis en donderdag het geld van afgeven om de kermis te kunnen exploiteren. Nou, dat is toch geweldig. En dan heb ik nu net nog gezien, dit is al een programma. Ik zoek artiesten. Ik zoek Jantje Gerards bijvoorbeeld. Jantje Gerards komt, Yvette Wesselaar en Frankie Hees komt en Aggie. En daarbij, daarna is de steppenrace naar de brunch. Dus we hebben die hele middag feest. En de kermis ligt hier tegenover. Dus wat willen we nog meer? En we hebben de kinderen. En als we de kinderen hebben, hebben we de grote ook. Carla, hartstikke bedankt namens iedereen in Kelpen-Oorlog. Ik zou zeggen, kom naar de kermis. En als je van tevoren wil weten wat er allemaal los is, pik ik een frietje bij Carla.